Ja, het is hier gewoon vrij normaal voor mij. Ik bedoel, ja, zo kom je de buurman tegen of zo kom je de buurvrouw tegen. En dan zeg je automatisch altijd hoi. Ik weet niet of ze me zien, maar... Het kan ook wel gewoon in de buurt, maar hier is het gewoon echt ook wel van ons kent ons. Ik bedoel, ja, bij ieder woonwagen kan ik wel de namen van de mensen opnoemen. We kennen hier iedereen eigenlijk wel. Nou, en hier woon ik en mijn opoe. Ik heb mij ook in laten schrijven op hetzelfde adres als mijn opoe. Dus zou haar wat overkomen, natuurlijk hopen we het lang nog niet. Maar dan zou ik dit vak krijgen. Hoi opoe. Niet veel post. Niet veel post. Moet mama even naar kijken. Het grote probleem hier op het woonwagenkamp is gewoon van... er zijn te weinig staanplaatsen. Voor mij zou dat gewoon betekenen van... had ik me niet ingeschreven bij mijn oma... dan zou ik ook in een huis moeten wonen. Net zoals mijn moeder. Ik bedoel, de gemeente en de woningbouwverenigingen... die bouwen maar huizen en huizen. Nou ja, je ziet nergens op een leeg veldje... waar gewoon een klein kampje wordt geplaatst met een paar vakken. Ook al zouden het er maar een stuk of 5 zijn... dat zie je nergens meer. Ik snap niet waarom dit eigenlijk zo ver heeft moeten komen... dat er mensen gaan demonstreren om meer staanplaatsen. Ik bedoel, ja, wij hebben net zoveel rechten als mensen in een huis. Zo langzamerhand begint het ook wel als discriminatie te voelen. Want ja, natuurlijk, weet je, wij woonwagenbewoners hebben altijd wel een stempel op ons hoofd gehad... van, oh, daar heb je die kampen weer. Maar ja, terwijl wij ook gewoon mensen zijn die netjes hun pakje boter bij de winkel halen... Wij zijn eigenlijk gewoon net zoals de mensen in een huis. En toch merk ik gewoon dat er altijd nog heel veel onderscheid is. Oh, daar ben jij. Kom maar. Ja, even wachten. We kunnen ook te snel willen, hè? Ja, we kunnen ook te veel willen. Hier. Ja, voor ons woonwagenbewoners is het eigenlijk gewoon... net zoals de mensen die gewoon liever in een huis wonen... hun komen thuis. En wij als woonwagenbewoners, wij komen niet thuis in een huis. Wij komen pas thuis in de woonwagen. Dan pas zijn wij echt thuis. Kijk naar mijn moeder. Zij kan gewoon niet wennen in een huis. Nou woont ze wel gelukkig vlakbij het woonwagenkamp. Maar niet dat zij in een woonwagen woont. Ja. Ik woon al ongeveer 25 jaar in een huis. En ik kan niet wennen in een huis. De muren vliegen op mij af. Dus ik zit liever tussen 4 houten muren dan 4 stenen muren. Ik ben noodgedwongen in een huis te gaan. En dat vind ik heel erg jammer. Mijn hart en mijn ziel ligt toch op een kamp. Ik geef het op. Maar ik vind één ding wel leuk, dat mijn dochter als wel in een woonwagen komt te wonen. En dat die het stokje overneemt. Ja, ik woon hier dicht bij het kamp. Ik loop hier de deur uit en ik zie het kamp. Dus dat geeft me toch wel iets, een pleister op de wond, zeg maar, dat ik hier woon. Kijk, hier is het kamp. Daar woont mijn moeder. Daar woont al mijn familie van mij ook. Ja, deze niet. Daar ook niet. Maar daar begint de hoek van mijn tante. En hier op de hoek, zeg maar, waar je hier tussen kunt kijken. Daar woont ook weer een tante. En hier woont mijn moeder. Weet je, ik zou het zelf misschien niet eens meer nodig hebben. Weet je, ik woon bij mijn oma in. Maar kijk voor een volgende generatie, hè, die kinderen die erin zouden willen. De mensen die er op een wachtlijst staan, die ook, wat ook hun wens is om in een woonwagen te wonen. Het is gewoon een probleem wat gewoon al jaren speelt. En dan vind ik toch van, er zou op een dag moeten toch een oplossing komen.